Gaan we overspelen. Dat ben ik niet. En je hebt de Olympische Spelen gehad. Die zijn net afgelopen zondag afgerond. En wat heb je na de Olympische Spelen? Weten jullie dat? De Paralympische Spelen. Dat zijn de Olympische Spelen voor mensen met een lichamelijke beperking. Dus niet voor gehandicapten. Ik ken geen gehandicapten namelijk. Maar voor mensen met een lichamelijke beperking. Want ik stel mezelf niet voor van ik ben gehandicapt. Hè? Nee, ik ben Geert. Ik ben niet gehandicapt. Ik heb wel een beperking. Ik ben... Niet gehandicapt, ik ben Geert. Daar mag je over nadenken vanaf de rest. En mijn sport is triathlon. Een triathlon zijn drie sporten. Een stukje zwemmen, een stukje fietsen en een stukje hardlopen. Zwemmen zou je kunnen voorstellen dat je dat zonder rolstoel nog wel zou kunnen, toch? In het water. Gewoon boskrollen zo hard mogelijk, op zee. En daarna moet ik fietsen. Maar fietsen dat kan ik niet meer met mijn benen. Fietsen doe ik met mijn armen. En dan trap ik mezelf met mijn armen vooruit. Als jullie achterom kijken, achter de camera, daar staat mijn handbike. Dus dat ding met die ketting. Met een ketting. Dus ik lig daar onderuit met mijn voeten in die blauwe bakken en ik trap met mijn armen en mijn fiets vooruit. En ik ga in de wedstrijd ongeveer 38 km per uur gemiddeld. 38 km per uur met mijn armen trap ik vooruit. Na het fietsen moet ik zo snel mogelijk uit mijn fiets in mijn race rolstoel. Want ik kan niet meer hardlopen op mijn eigen benen, maar hardlopen doe ik in mijn race rolstoel. In die race rolstoel zit ik met mijn buik plat op mijn knieën. En met speciale handschoenen aan moet ik zo hard mogelijk op die hoepels, op die ringen aan de zijkant van die wielen, zo hard mogelijk mezelf vooruit duwen. En in de topsnelheid ga ik dan ook nog ongeveer 30 km per uur. Dat gaat wel heel hard, hè? Ja. Nee, goed jongens. Rolstoel basketballen. Jullie zijn met een wat grotere... In Lange Roosterpolder. En ik heb tegenover me zitten Patrick Hoefman. Dat is de coördinator, mag ik, van het hele zaakje. En we gaan eens even een paar vragen aan hem stellen. Goedemorgen Patrick. Goedemorgen. Hoeveel mensen, hoeveel kinderen zijn er? Er zijn 180 kinderen op dit moment die over de huttenbouw heen aan het denderen zijn. Ja, dat kun je wel zeggen, want als je dat zo ziet, dan zijn ze wel pittig bezig. En het aantal vrijwilligers, dat is ook een hele, als ik zo bekijk, dan zie ik groen, blauw, rood. Heb dat toch functies? Ja, dat heeft functies. Het zijn er ongeveer 50 in totaal. Dat is een beetje verschillend per dag. We hebben er in totaal iets van 130 die over de dagen heen langskomen. En we hebben teams, rode teams in rode shirts. En die helpen met het bouwen van de hutten. Die begeleiden de hutten en begeleiden het bouwen. En dan hebben we de oranje team en die ondersteunen facilitair de keuken en houden de poort in de gaten, houden de springkussens in de gaten. En dan hebben we nog een groen team en dat is het sport- en spelteam. En dat begeleidt de kinderen met diverse spelletjes en alles wat wij, waar wij mee bezig zijn en alles in het idee van de Olympische Spelen. Ja, nou dat is leuk dat ze dat allemaal een beetje met elkaar doen, dan kan je wel zeggen. Ja. En de materialen, waar halen jullie die allemaal zo makkelijk vandaan? Want ik heb begrepen dat pellets heel moeilijk te krijgen zijn. Ja, dat klopt. Het is niet altijd even makkelijk. Maar we hebben in het jaar duidelijk contacten daarin kunnen krijgen. En dat gaat hartstikke goed. We hebben een hoofdsponsor en dat is Wood. En die levert ons ook behoorlijk wat hout aan. Verder hebben we van de Lidl op het industrieterrein echt een hele stapel hout en diverse andere bedrijven die ook verschillende stapels hout hebben afgeleverd. Nou, dat is mooi, want ik bedoel, als je alles bekostigen moet, dan is het niet te betalen. Nee. Nou, ik wens je verder veel succes. Dankjewel. En we zien elkaar nog wel eens een keer lopen, denk ik. Dat gaat zeker gebeuren, ja. Dacht het aan. Oké, bedankt. Okay. Wij de Huttenbouwzwaag, nee, Bangert Oosterpolder. En het thema is Olympische Spelen. En nou zit naast mij zit een Paralympics speler die straks naar de Paralympics gaat. En we gaan eens even vragen hoe de man heet en wat voor sport over hij doet. Ik ben Geert Schipper, ik ben 38 jaar en mijn sport is triathlon.
En voor mij houdt de sport in 20 kilometer, of zo, we beginnen uiteraard met zwemmen, 750 meter zwemmen. Dan 20 kilometer fietsen op een handbike, dus ik trap met mijn armen. En dan nog 5 kilometer hardlopen, behalve dat ik dan het hardlopen doe in een racerolstoel. En dat duw ik dus wederom, ook weer met mijn armen, laat ik mijn rolstoel zo hard mogelijk vooruit. Dus dat is eigenlijk meer alles mobiel, kan je wel zeggen. Dus, ja, alles op wielen. Alles op wielen, behalve het zwemmen, ja. Dat lijkt me een beetje moeilijk, een rolstoel met... Ja. En je gaat naar de Paralympics. Ja. En wanneer ga je erheen? Ja, ik vlieg aanstaande vrijdag vliegen we voor een trainingsstage eerst naar Portugal. In Portugal heb je, zeg maar, is een locatie, noem het maar het Papendal van Nederland. In Rio Maior heet dat daar. Daar trainen we 10 dagen. En vandaar vliegen we door naar Brazilië. En dat is volgende week? Of volgende week, over 2 weken is die Paralympics? De 7e is de opening. En 10 september heb ik mijn wedstrijd. Nou, dan kunnen ze allemaal kijken, dat weten ze dus nu. Dus dan kunnen ze allemaal 10 september kijken. Dat, en aanmoedigen uiteraard. Ja. Dat je dus even met een gouden plak deze kant op komt. Nou, daar gaan we wel voor. Hoewel, het is natuurlijk maar 1 gouden plak. En iedereen strijdt voor die gouden plak. Dus makkelijk zal het niet te halen zijn. Maar dit is wel het doel om in ieder geval met een medaille thuis te komen. Ja, dat is uiteraard het streven. Dat is logisch ook, want ik bedoel, je bent niet voor Jan aan het trainen. Nee, ik train gemiddeld een 20, 25 uur afgelopen 3 weken. Om we gaan heel veel, heel zwaar ook trainen. Zodat ik mijn lichaam straks kan temperen. Dan heb ik wel de trainingsprikkel, zeg maar, in mijn lijf. En de conditie. En dan hoef ik, zeg, eigenlijk alleen de laatste anderhalve week. Is het voor, dus straks in Portugal is het eigenlijk alleen nog maar slim trainen en korte piekmomenten pakken. Om dan daar vanuit mijn duur, die ik dan de afgelopen week heb gehad, toch nog net wat harder te kunnen in een piek. Ja, dus het is eigenlijk, nu laad je je batterij op en dan aan het eind van de rit, zeg maar, dan komt alle power eruit. Daar komt het ongeveer op neer, ja maar dat doet natuurlijk iedereen. Maar het schijnt ook echt te werken. Het is echt dat je dan... Door de laatste paar dagen heel rustig, weinig te trainen, wel goed eten, goed slapen, kun je gewoon nog wat harder dan dat je anders zou kunnen. Nou ja, laten we hopen dat je het hardste gaat, dan ben je de eerste. Ja, dat is zeker waar ik voor ga. Nou, ik wens je veel succes. Dankjewel. En dat je dus met een of andere plak thuis mag komen, liefst te houden. Liefst te houden, ja. Oké. Okay. Uitsmeren. En nog eerst wat drinken pakken. Kunnen we uitdrukken?